In deze aflevering gaan we op zoek naar de resten van kasteel Nijenborg in Weert. Het is een verhaal over belegeringen, executies en oorlogsmisdaden. Van wie waren de menselijke skeletten die gevonden werden in een groot graf? En waarom werd de beroemdste bewoner van kasteel Nijenborg onthoofd? Op een 500 jaar oud schilderij kun je goed zien hoe reusachtig groot het kasteel moet zijn geweest. Maar tegenwoordig is het bijna helemaal verdwenen. Tijdens de opgraving wordt gezocht naar de voorburcht van het kasteel. Het is een grote opgraving, hè? Tja. Op deze plek stond kasteel Nijenborg, oftewel de Nieuwe Burcht. En wat je hier ziet zijn alleen al de resten van de Neerhof. Dat was de voorburcht, het gedeelte voordat je bij het kasteel kwam. Maar dan was er ook een hoofdburcht. Ja, kijk, die stond daar. Waarom vinden de opgravingen eigenlijk nu plaats? De directe aanleiding is de verplaatsing van de houthandel die op het kasteelterrein achter mij zat. En de gemeente die had al heel erg lang de wens om op dit terrein een stadspark te vestigen. En op het moment dat dat park er ligt, kun je 50, 60 jaar helemaal niets doen. Dus het was eigenlijk nu of nooit. Kasteel Nijenborg, de Nieuwe Burcht, werd in het midden van de 15e eeuw gebouwd en bewoond door de familie van Hoorne. De beroemdste bewoner wordt de invloedrijke Philips van Hoorne, beter bekend als de Graaf van Hoorne. Vinden archeologen nog dingen uit de tijd dat hij op het kasteel woonde? Zijn er buiten deze muurresten eigenlijk meer dingen gevonden tijdens deze opgraving? Jazeker, maar die komen allemaal uit de tussengracht die opgevuld is geraakt. Ik heb hier wat voorbeelden. Looikogels. Er moeten er duizenden liggen in de gracht. Allemaal van de belegeringen die hebben plaatsgevonden. Wat muntjes. Dus nog maar van een klein stukje, maar kun je je voorstellen die hele tussengracht hoeveel het kan zijn geweest. Wat ornamenten van marmer en natuursteen, zoals je dat hier ziet. Waarschijnlijk onder andere van een haard en bekleding van een haard en dergelijke. Een haardsteen met een ruiter op een paard. En heel bijzonder, dat zijn eigenlijk wel deze vondsten. Dat zijn fragmenten van een tegelkacheloven. Die zijn uit de 16e eeuw. En we denken, en dat zou heel goed kunnen, dat Philips van Hoorne zichzelf nog aan deze kachel heeft gewarmd. Maar dat was niet het enige dat de archeologen vonden. In Museum W in Weert liggen nog meer belangrijke vondsten. Ja, we staan hier in de kelders van het oude stadhuis van Weert, rond 1550, dus de tijd van Philips van Montmorency. Ja. Misschien heeft hij hier wel rondgelopen. In ieder geval, zijn wapens sierden de voorkant van het stadhuis, dus hij had er wat mee te maken. We zien hier een aantal, in mijn ogen, wapens voor ons liggen. Kun je er wat over vertellen? Ja, dit is oorlogstuig uit de 15e tot de 17e, 18e eeuw. Allemaal gevonden in de grachten van het kasteel, maar dan eerder. Zo'n kanon, dat is natuurlijk heel opvallend. Dat is het oudste stuk uit de 15e eeuw. De kogels die erbij gebruikt worden, diverse formaten. Dit is natuurlijk een heel spectaculair stuk. Een karkas van een brandbom. Dat werd gevuld met brandbaar materiaal, duivelsdrek. En dat werd met een groot kanon, met een mortier afgeschoten. Kwam over de muren in het kasteel terecht. En de bedoeling was dat het kasteel in de hens ging dan. Dit is een degen, dit noemen we eigenlijk een rapier. Dat is 17e eeuws, werd gebruikt door de Staatse troepen. Ja, dan zijn er in 2018 ook weer opgravingen geweest, maar dan bij de oude Tienschuur. Daar zijn vooral muurresten gevonden, onder andere de oude middeleeuwse fundamenten van de Tienschuur. Maar het meest opmerkelijke wat daar gevonden is, was vlak onder de oppervlakte een kuil. En tot ieders verbazing trof men daar menselijke resten aan.
een groep van 4 tot 6 personen. Je zou eigenlijk van een massagraf kunnen spreken. Geen massaal massagraf, maar een klein massagraf. En verder onderzoek moet natuurlijk uit gaan wijzen wat voor personen dat zijn. Ben gaat langs bij fysisch antropologe Birgit Berk, die aan menselijke skeletten kan aflezen of ze man of vrouw waren, jong of oud en nog veel meer dan dat. Maar jij bent dus een osteoarcheoloog. Ja, dat klopt. Wat houdt dat eigenlijk in? Nou, dat is een archeoloog die gespecialiseerd is in menselijke botten. Dus in skeletten die in de grond gevonden worden. Nou, we kijken vooral eigenlijk naar pathologie, dus ziektes op het bot. Dit individu bijvoorbeeld had de wervels met allerlei gaten erin. Dat is niet normaal. Normaal is het gewoon mooi glad. En helemaal op zo'n jonge leeftijd is dat heel apart dat hij dus eigenlijk zo'n slijtage aan zijn rug had. Dat geeft aan dat hij zijn rug heel erg zwaar heeft belast. Iets wat we heel erg vaak zien bij soldaten. Birgit heeft niet alleen ontdekt dat deze soldaat een versleten rug had. Zij denkt ook te weten hoe hij en zijn kameraden zijn gestorven. Alle 4 hadden ze verwondingen wat erop wijst dat ze dus vlak voor hun dood botten hebben gebroken. Deze mist een onderbeen, die was er waarschijnlijk afgehakt. Verder was er een waarbij het bovenbeen doormidden is gebroken. Nou zul je zeggen, er liggen hier heel veel gebroken botten. Maar er zit een verschil in. Kijk, hier zie je dat het wit is. Dat betekent dat het eigenlijk tijdens de opgraving is gebeurd. En hier heeft het bot aan de binnenkant precies dezelfde kleur als de rest van het bot. En daaraan kun je zien dat het dus al eeuwenlang zo in de grond ligt. Er is geen enkele genezing te zien, dus je weet zeker dit is gebeurd vlak voordat iemand dood is gegaan. Dit bovenbeen is dus echt helemaal doormidden gebroken. Waarschijnlijk heeft hij een heel harde klap erop gekregen. Ze zijn echt heel respectloos in een gat gegooid. Dat vind je eigenlijk nooit, behalve in een oorlogssituatie. We zijn er vrij zeker van dat ze zijn begraven door de vijand. Volgens Birgit zijn deze soldaten gestorven rond het jaar 1580. Wat is er toen precies gebeurd op kasteel Nijenborg? De gebeurtenissen hebben alles te maken met de opstand. De strijd tussen de Nederlanders en de Spanjaarden. De geschiedenis van kasteel Nijenborg gaat niet alleen over bakstenen en archeologische vondsten. Op deze plek hebben mensen gevochten voor hun leven. Zeg, zijn er tijdens deze opgraving nog meer dingen gevonden? Jazeker, ja, absoluut. Nou, hier bijvoorbeeld, even kijken wat erin zit. Ja, een aantal munten die gevonden zijn, hè, op de bodem van de gracht. Oh, wauw, met de details nog gewoon erop. Ja, dit is echt een fantastische, een heleboel. Nou, deze is echt heel mooi. Dit is een rekenpenning uit 1554. En die is uitgegeven bij het huwelijk van Philips II en Maria van Engeland. Bloody Mary genoemd ook. En dat is echt een fantastisch ding. Want het leuke hiervan, van dit verhaal is ook wel, dat in 1554, tijdens dat huwelijk, daar is Philip van Hoorne, die is er ook nog bij aanwezig geweest. En de heer van Egmond ook nog eens een keer. Iets zwaarder. Een stenen kanonskogel. Kijk, geef hem even jou, dan weet je in ieder geval wat hij weegt. Jeetje. Ja, hij is dus niet meer helemaal rond, hij is plat. Wat is de reden voor? Nou, hij is tegen een muur opgeknald waarschijnlijk en is gespleten in tweeën. En we hebben hier de helft van te pakken. Dit is een stenen kogel, hè. Dus daar schoten ze die muren mee kapot. Nou, dit is ook nog een hele fraaie. Kijk, die vorm herkennen we. Ja, precies. Een bijl. Jeetje. Met de steel er nog aan. Houten steel. Die zit nog helemaal in de modder, hè. Dus, en deze is ook onder water gevonden? Ja, die zijn echt op de bodem van de gracht gevonden. We hebben er 3 van, hè. We hebben 3 bijlen gevonden. Gaaf hoor, heel gaaf. Dat het besef dat iemand dat heeft vastgehouden in die tijd. Ja, dat het nu gewoon hier nog steeds... Of iemand de hersens meer in heeft geslagen of hout heeft gehakt. Hè? Want het kan allebei natuurlijk met een bijl, hè? Dat weet je niet. In Museum W in Weert wordt een mooie maquette bewaard van kasteel Nijenborg. Ja, dit is dan de maquette van het kasteel.
de Nijenborg. Een sober, stoer, maar ook heel elegant kasteel. En daar zie je het poortgebouw. Dat staat er nog. Daar zijn jullie straks door naar binnen gelopen op het voorterrein. In het midden van de 16e eeuw behoorden het huidige Nederland en België tot de Lage Landen, die onder het gezag van het Spaanse Rijk stonden. In 1568 begon er een opstand tegen de Spaanse macht, die uitgroeide tot een oorlog die 80 jaar zou duren. De 80-jarige oorlog. Kasteel Nijenborg lag in het epicentrum van het geweld. Hier staan we in de oude hoektoren van kasteel Nijenborg, waar de graven van Horne woonden. 16e eeuw, 1540, waren we onderdeel van het Spaanse Rijk. Philips II ging stevige belastingen heffen. Godsdienstvrijheid werd ingeperkt. Dus eigenlijk is daarmee de kiem gelegd voor de opstand die daar later uit zou gaan volgen. Machtsverlies, belastingverhoging, andersgelovigen opjagen en vervolgen, dat zag de Noord-Nederlandse adel niet zitten. Zo ook de kasteelheer van kasteel Nijenborg, de invloedrijke Philips van Horne. Hier woonde de graaf van Horne. In dienst van de Spaanse koning zat hij ook wel een beetje tussen twee vuren in. Dienstbaar aan Spanje en tegelijkertijd met sympathie voor wat er in de noordelijke Nederlanden gebeurde, met de nieuwe godsdienst en de onafhankelijkheidsneigingen. Hij sloot zich aan bij Willem van Oranje en Lamoraal van Egmond. En uit dat driemanschap zou Willem van Oranje uiteindelijk de opstand gaan leiden. Die leidde tot het moderne Nederland. De Spaanse koning was woedend over de opstand en gaf de hertog van Alva, een van zijn meest gevreesde bloedhonden, de opdracht om de Nederlanders te straffen. Ja, de graaf van Horne en die van Egmond die werden door Alva naar Brussel gelokt en zijn daar in de val gelopen. Dat was een feestje, daar waren zij en daar werden ze gevangen genomen. En dat leidde uiteindelijk tot hun onthoofding op de Grote Markt in Brussel. Oranje was inmiddels gevlucht naar Duitsland. Daar had hij bezittingen en van daaruit heeft hij leiding gegeven aan de opstand in de Nederlanden. In 1584 wordt ook Willem van Oranje vermoord. Maar de oorlog duurt voort. In totaal zal hij 80 jaar duren. In 1595 is zijn zoon, prins Maurits van Oranje, de aanvoerder van het Hollandse leger. Hij stuurt zijn beste legerbevelhebber, de Engelsman Sir Francis Vere, met 500 voetsoldaten en een groep ruiters naar Weert. De instructie aan Vere was kort, maar krachtig. Hij moest het Weerter tuig, de Spanjaarden, de nek breken. En met die opdracht begon hij aan de belegering van het kasteel. En toen het kasteel werd beschoten met kanonnen en belegerd, moest de bezettingsmacht zich overgeven. En ze dachten te overleven, maar ze moesten strootje trekken. De Hollanders zijn zo woest vanwege het Spaans verzet dat ze de helft van hen een vreselijke straf geven. Ze worden opgehangen. Maar het wordt nog erger. Om te bepalen wie er mag blijven leven en wie moet sterven, laten de Hollanders alle Spanjaarden een strootje trekken. Die met het lange strootje, die mochten blijven leven. En die met het korte strootje, die zouden worden opgehangen. Op één persoon na, die mocht blijven leven als hij zijn maten zou vermoorden. Als één van de 13 zijn medesoldaten ophangt, dan mag hij zelf blijven leven. Maar zo wordt hij dus wel de beul van zijn eigen kameraden. Dat was het lugubere einde van de bezetting van het kasteel Nijenborg. In 1648 kwam de 80-jarige oorlog ten einde. Een van de gevolgen van de oorlog was de vorming van het Nederland zoals wij dat nu kennen. Het kasteel was eigenlijk veel meer een last dan een lust voor de bevolking. Hier woonde de gouverneur. Er werd belasting geheven. Moesten mensen allemaal spullen en goederen komen brengen. De stadsgevangenis was hier. Het was dus eigenlijk een dreiging voor de hele streek om het kasteel heen. En toen het kasteel in 1702 werd plat gebombardeerd, ging er een zucht van verlichting onder de bevolking. Want dit symbool van macht en onderdrukking was verwoest. Na de verwoesting werden de resten van het kasteel hergebruikt voor woningbouw. Tegenwoordig zijn er door heel Weert nog stukjes Nijenborg te vinden.
Het kasteel, dat jarenlang een dreiging vormde voor de bevolking, werd als het ware door diezelfde gemeenschap verzwolgen. Maar de beroemdste bewoner van kasteel Nijenborgh wordt tot op de dag van vandaag geëerd door heel Weert, graaf van Hoorne, die samen met Willem van Oranje streed voor een meer verdraagzame wereld. Hij begon de strijd tegen terreur, vervolging en intolerantie die wij vandaag de dag nog steeds voortzetten.